Maar is het nog restig waar bij de startfinish van de Friesman Triathlon in Wijns? Er staat geen wien en er binnen dus haast geen golven op IJsselmar. Zo'n uur starten 70 man met 3,8 kilometer zwemmen. De deelnemers komen ook uit Duitsland en België, maar het is een Fries die de koppositie pakt. Stefan van der Pal uit Ljout is binnen een uur klaar met het zwemmen. Hij kan hem dan opmeisje voor het volgende onderdeel 180 kilometer fietsen. Verleden week koer Van der Pal net meedoen aan de Quattro Triathlon in Stiens en daarom wil hij nou maar al te graag winnen. Intussen ben ik de concurrenten op een fiets stapt. Daniel Nagel van Utrecht en Martijn Keizers van Arnhem volg je Van der Pal op een voet. De triatleten fietsen 4 rondjes door de mooie omjouwing van Gasterlaan. Eerst leidt Van der Pal nog op kop, maar in de tweede ronde krijgt hij last van kramp in de voeten. Hij begint nog wel als nummer 1 aan het hutdraven, maar dan is het in 1 voorbij. Ja, dit hoort er helaas ook bij, hè? Sterretjes en dergelijke. Dan moet ik voor mezelf ook even verstandig zijn. Als ik dan nog 4 rondes ga lopen met kans op nog helemaal een blackout of zo, ja, dat lijkt me niet echt heel erg verstandig. Einde verhaal dus voor Van der Pal. Hij baalt verschrikkelijk dat er uitstappen moet. Dit is de allereerste editie, de Friesman, de eerste hele triathlon in Friesland. Mijn kameraden die organiseren hem en ja, natuurlijk, dat wil je zo verschrikkelijk graag. Wil jij die eerste editie winnen? Winnaar wordt uiteindelijk Jeroen Tibi van Callensoog in een tijd van 9 uur, 51 minuten en 4 seconden. Geweldig! Maar net voordat de atleten nog even trakteren binnen op behoorlijk neetwaar. Het waren omstandigheden die zijn gewoon bizar. En dat maakt het strijd heroïs. En als je dan de finish gehaald hebt, dan is het alleen maar mooi. En ik heb een parcoursrecord ingezet. Dat was natuurlijk ook niet zo moeilijk. Nee. Nou ja, maar je moet maar wel even doen, hè. Jacomine Eikelboom van Utrecht komt als eerste vrouw over de streek in 11 uur, 20 minuten en 26 seconden. Geke Venema van Jester Littens finisht zo'n minuten later als tweede. Het is zo mooi. De atleten zijn zo enorm enthousiast. Elk komt hier mooi een grote grijns hoe de finish. En iedereen die klaar is zo van dit wil ik dat ik hem hier wedwan. Dus het is mooi genoeg om hier nog volle grote te maken. 3 dikke kussen. Ja, memorabel hè.